In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar Dr. Odette van Brummen-Girigori. De Universiteit van Curaçao, Dr. Moises da Costa Gomes, zal de 4e jaarlijkse wereldconferentie over persoonlijkheidspsychologie organiseren. En dat doen ze in samenwerking met de World Association for Personality Psychology. Dr. Odette van Brummen, die is de grote coördinator. Lokaal in Spanje heeft Geraldo Bilons van GB Creation en Advice Consulting gezorgd voor de inschrijving of hulp daarbij met de inschrijvingen. Maar we vroegen Odette van Brummen-Girigori wat we kunnen precies verwachten van deze bijeenkomst. Het doel van de conferentie, het gaat natuurlijk over persoonlijkheidspsychologie. De meest recente onderzoeksresultaten worden gepresenteerd en de bedoeling is dat wij dan professionals bij elkaar laten komen, zoals psychologen, studenten, beleidsmakers, om even te buigen over al de nieuwe perspectieven. En natuurlijk willen we ook het stimuleren van samenwerkingen buiten de grenzen ook bevorderen. Ja. En we willen natuurlijk ook dat er een platform is waar de keynote speakers samen met hun nieuwe resultaten dat kunnen presenteren aan het publiek. Want het is belangrijk dat jullie ook bij elkaar zijn. Hè? Ik bedoel, je kunt via mail alles over de hele wereld doen, maar dit is ook belangrijk dat mensen vanuit de hele wereld bij elkaar zijn om te overleggen over de nieuwe inzichten. Ja, zeker. En wat je ook ziet is dat het ook makkelijker is dan om onderzoekslijnen samen te stellen, om samenwerkingsverbanden te sluiten. Want Curaçao blijft nog wel klein en het is gewoon voor ons geweldig en een mooie kans om onze netwerk uit te breiden op deze wijze. En om hoeveel mensen gaat het hier? Nou, we hebben nu iets meer dan 160 personen die hebben zich geregistreerd voor de conferentie. We krijgen gasten uit de hele wereld, dus meer dan 22 landen die komen naar Curaçao. Dus België, Duitsland, Japan, Slowakije, Zwitserland, Zweden. Ik kan ze allemaal niet opnoemen, Uruguay, Brazilië enzovoorts. Dus best wel heel veel gasten. Ja. En natuurlijk is het ook de uitgewezen kans om hun ook iets van onze mooie eilanden te laten zien. Ja, want jullie gaan culturele uitstapjes ook met ze doen. Ja, natuurlijk. En we hebben ook bepaalde locaties uitgezocht in samenwerking met CTB. CTB heeft ons heel erg goed hierbij geholpen, zodat zij toch wel kennis maken, zover het mogelijk is, met onze mooie doosje Curaçao. Hoe gaat het met de voorbereidingen? Het is druk, maar het gaat goed. Er zijn nog een aantal plekken beschikbaar, niet heel veel meer. Want we kunnen maximaal 198 mensen ontvangen. Dus degenen die zich willen inschrijven, die hebben nog steeds kans. Maar dat moeten ze wel heel snel doen. En waar kunnen ze meer informatie vinden? Ze kunnen informatie vinden sowieso via de website van UOC en ook via de website van de conferentie van de WAP zelf. Goed zo. Succes met de verdere organisatie. Erg bedankt. En ik hoop jullie weer te zien natuurlijk tijdens de conferentie zelf op 3 april. Zullen we zijn. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Inschrijven kan via www.uoc.cw/WAP 2024.